Hallo kijkers van Shine Sprites, welkom bij een gloednieuwe aflevering van Pokémon Blazing Emerald. In deze aflevering gaan we verder in deze grot. We moeten namelijk zometeen Rock Smash doen. We hebben daar speciaal voor een Magmar gevangen vorige aflevering. Omdat we per se Rock Smash moeten kunnen om door de grot heen te kunnen. En eigenlijk te kunnen proceeden. Maar echt fun is het niet om een Magmar in mijn team te hebben. Maar ja, het moet maar even. Hij pikt al mijn XP'tjes. Oké, okay, break deze rocking maar eens, Magmar. You shattered that builder blocking the way. It's amazing. HM04. Nu kan ik strength. Volgens mij mag ik nog geen strength doen, toch? Volgens mij moet ik daar eerst Flannery voor verslagen hebben. En daarna, als we hier dan weer een keer in de buurt zijn, dan gaan we eens kijken wat er op die hierboven op de toren zit. Of op de grot zit. Vorige aflevering kwamen we achter een extra grotje waar we die Magmar dus ook gevangen hebben. En daar moest je strength voor hebben. En nu hebben we strength wel, maar ik verwacht niet dat, dat we al strength kunnen. Aangezien we de vierde badge nog niet hebben gehaald. Oké. Okay. Nou, dan zullen we hier naar boven moeten. Pam, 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 pam. Oké, dubbel battletje. Kunnen we maar beter nu doen, totdat we hier een keertje zijn en dan vergeten zijn dat we dat nog niet hebben gedaan, weet je wel. Jammer, en nogmaals jammer dat de XP naar Magmar gaat zo, maar ja. Hé, hey, daar hebben we die vette Teddy Ursa weer. Misschien dat Teddy Ursa uiteindelijk ook nog wat te vangen was op die grot waar we zo net waren. Op vorige aflevering waren, excuus. Moonraiser! Kaboomy! Okay. Tentacool level 30. Nice. En Magmar level 24, maar Magmar mag geen experience van mij. En Roselia is gone! Oké, Aroma Lady Selena. Hey, Tentacool is evolving! Dan wordt het steeds meer echt een member van ons team. Tentacruelling. Tee, tee, tee. Nice. Thunderclap. Wij willen wel Thunderclap leren hoor. Is het beter dan Spark? Spark is 65, Thunderclap is... Nee, ik deed fout. Voor Spark, dankjewel. En poef. Tentacruel learned Thunderclap. Nice. Oh, Marisa, ja. Ze moeten mij niet bellen. Hé, hey. Oh ja, dit is die. Ja, daar gaan we niks mee doen. De Pokéball is een elixir. Oké. Okay. Stiekem willen we wel deze double battle doen. Oké. Okay. Oeh, Fire meneer Kiddler Hayden. En Picnicker Bianca. Numel en wait the bitch. Shroomish. We gaan voor de Psybeam en de Signal Beam. De Shroomish is dood. Zeer nice. Lose move level 32. Nice. Lekker de Ocean.
Savannah als Duotion. Als Duotion een Reuniclus wordt. Dan hoef ik niet zo bang te zijn dat hij doodgaat, namelijk. Even te kijken. Hij staat hier normaal toch niet? Well, wat zei hij? Dus fishing this water here found a 153rd Magikarp when suddenly I realized this is a unusual shellfish looking Pokemon. Never seen anything like it. Why it looks like 1000 years old. Heeft hij dan over Relicant? Ik wil wel eens proberen. Kijk waar deze fisherman het over heeft. Oh, Kabuto. Got it. Dan weten we ook waar hij het over had. Dan trainer? Nee. Oh, dat zijn die bitches. En dit is wel een trainer. Hallo Mafriu. Deze Mafriu heeft is Picnicker Irene. En Picnicker Irene heeft een Breloom. Kijk, die Breloom kunnen we gewoon even opzij beamen. En dan is die Breloom Gonzo. Maar eerst doet hij een kopstoot geven. Weg met je balloon. Dankjewel. Oeh, een Azumarill. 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 Magische blaadjes. Magische blaadjes. Lekker, oké. Tentacruel level 31. Magmar moet zo nodig ook XP krijgen. We gaan al die trainers maar gewoon doen. Want die trainers die zijn gewoon belangrijk voor de experience die we krijgen. Gligar. Psybeam. Hij doet een snelle aanval, oh jee. Okay. Toppy floppy. Daar kunnen we denk ik nog niet in, hè? Nee. Dat is nog steeds hetzelfde. Ik ben toch een beetje intrigued naar het gras. Is er misschien een gloednieuwe Pokémon voor ons in ons team? We moeten dat even bekijken. Een Doduo is zeker geen gloednieuwe aanwinst voor ons team. Behalve als Dodrio natuurlijk een... vette Evo, of een nieuwe type Evo, dat kan natuurlijk altijd. En dan komen we misschien nog wel op terug. Maar dan moet hij wel echt een coole typing ook hebben. Dus niet alleen een nieuwe vorm, maar ook echt een nieuwe typing. Oké, wat heeft hij? Hij heeft... een Ponyard. Ja, die is nog steeds vet. Alleen ik denk dat hij Steel Fairy is. En ik heb al een Fairy Pokémon. Dus... hij is zeker Fairy. Soms moet je even uitrekking. Oké, nice. Die is ook dood. Thank you.
veel battles, maar dat geeft niet. Dat is niet erg. Oké. Dit is Picnicker Carol met een Farfetch'd. Zijn nog niet echt hele uitdagende battles. Ja, de gymleaders, dat zijn uitdagende battles. Maar verder valt het wel mee. Ik wil me niet per se klagen, maar het, hoe noem je dat? Voor een romhack vind ik het lekker meevallen, zeg maar. Dat is positief. Voor de mensen die het graag willen weten, ik neem dit op 7 april. Vandaag is de dag dat ik naar Secrets of Dumbledore ga. Ik ben zo hyped. Oh my god. 43 levels. Oh, Devotion is level 40. Dat is ook nice. Deze is level 43. Kijk, nice. Magic Code. Reflect special effects back to the attacker. Nee. Merk maar level 27, wat zo vlot. Oh nee, wacht, daar ben ik helemaal niet blij mee, want Merk maar mag helemaal geen levels pakken. Dan moet ik daar de grot in. Ja, want daar staan weer de Merk maar mannetjes, zoals gewoonlijk. Nou, wat deze hiker wil vechten, dan gaan we vechten. Hiker Bryce would like to battle Larvesta, oké. Interessant, interessant. Nou, dat was Larvesta. Leuk dat je er was, Larvesta. Heel interessant. En Machoke is al helemaal nice. Psy, biempje op Machoke. Dan choke die lekker dood. Choke maar lekker, maar choke. Hot vlot. Bryce was defeated. Dag Bryce. Nou, dan hebben we hier nog een hiker die we moeten verslaan. Doen we dat toch heel? Als we dat graag willen. En dan gaan we de Fiery Path in. Ik ben benieuwd of daar wat veranderd is. En welke Pokémon daar kunnen vinden. Ik zou best wel een Fire type kunnen gebruiken. Alleen dan moet hij ook wel een Secondary type hebben die we nog niet hebben. Volgens mij is die Teddy Ursa normal. Normal Fire. Dus die Teddy Ursa zou ik accepteren. Ook al is dat misschien niet mijn first choice. Omdat hij ook normal is. Ik ben nooit zo'n fan van normal Pokémon. Magmar is level 28. Oké, Gravlever. Zoals Sander dat zou zeggen. Voor de mensen die mij nog niet kennen. Ik weet dat het een Graveler is. Alleen Gravlever is een running joke op het kanaal. Dus dat weten jullie dat. En nog een Geodude. Cell Rock. Oké. Devotion is een meester in Pokémon. Oké. Oh, ik krijg zijn telefoonnummer. Dat wil ik zo graag. Voor de zekerheid doe ik eventjes een super potion op de ocean. Oh. Nou, is de vuur Pokémon die ik wil? Nee, want het is een Nemo en die wil ik niet. Twee nummels? Ik wil ook niet twee nummels. Lose me up. Kaboomie.
Hey, Coffin. Ik ga eens kijken hoeveel Pokémon er hier te vinden zijn. Ah. We gaan voor die laatste opzoeken. Ik denk dat het de Torkoal is, maar ik wil toch eventjes op zoek naar die laatste, zeg maar. Naar die vierde slot. Als het die Teddy Ursa is, die wil ik best wel in mijn team namelijk. We moeten op zoek naar het laatste slot. We doen even een versnelknopje zoals jullie zien, want het duurt me anders te lang. Zoals jullie zien, anders zou dit echt lang duren. Dus MacD en Coffin. Alleen een MacD. We moeten voor die laatste gaan. Waarschijnlijk een 5% encounter of zo. Nummer, ik wil jou niet. Kut, nu doen we synthesis. En nu doen we ripe en dat is niet de bedoeling. Is dit een 1% encounter of zo? Kom op. Ik moet hem even op een wat gunstiger ding zetten, want dit werkt niet. Okay. Dit werkt voor mij een stuk beter. We weten dat er nog één Pokémon zou moeten zijn die we nog niet hebben gezien. Ik heb het gevoel dat het een 1% encounter is. Dat is een Charmeleon. What the fuck. Die wil ik helemaal niet. Weet je wat het is? Ik heb nu wel door dat als je dat muziekje hoort wat je net hoorde, dat het dan een rare encounter is. Dat, die kwamen we eerder ook al een keer tegen. Maar Charmeleon, die hoeven we helemaal niet. Dus. Dat was genoeg speedbutton. Liever gehad als een double battle, maar we laten het maar zo. Charmeleon, oké, Bloom in de Ocean. Oké, nou, oeh, hij is eerder shit. Mark Punch, ik doe psychische straal. Boom, en een crit ook. Loose mode level 44. En Magma krijgt ook weer XP, dat is een beetje jammer. Roselia. Signaalstraal. Nice.
Mega Drain, daar hebben we wel wat aan, denk ik. Voor als we wat HP'tjes moeten regainen. Shayla is een beetje dit. Dankjewel, Shayla. Voor het participeren in onze battle. Nu gaan we vechten tegen deze mafkees. En deze mafkees heeft een... Kindler Bryant heeft een Numel. Magische blaadjes. Magische blaadjes! Geweldig! Bladerend! Eindeloze magische blaadjes! Ponyta, laten we Tentacruel een keer gebruiken. Double Beam, nu! Kijk, wat vlot. Lekker. Ja. Dit is de secret base, boy, toch? Secret... Nog wat heet het, toch? Secret power of zo? Ja, secret power. Oké. Nice. Dankjewel voor de tutorial. Hij is wel cool nu. Tissue bingo! Dit is een heal station volgens mij. Volgens mij is dit een heal station. Deze oma hield je. Your Pokémon are exhausted! Ja, dat zijn ze inderdaad, ja. Van jouw gezeur, oma. Dankjewel. Nou, gaan we nu nog een keer resten. Eén keer rest is voldoende, boys. Oké. Okay. Toch nog een battle voordat we mijn favoriete route van deze regio ingaan. Alleen, dan hebben ze waarschijnlijk het muziek aangepast en dat zou echt zonde zijn. Deze peer doet Psybe. Magma, je mag geen XP. Larvesta. Nou, Larvesta is ook weer dood. Roselia. Die psychische straal we ook. Hij is poison, dus doen we lekker een super effectieve aanval op hem. Cool trainer Brooke is wat vlot. Ik wil je telefoonnummer niet, Brooke. Nou, ze hebben gewoon een ander liedje voor deze route gebruikt. Ik ben teleurgesteld. Bedankt voor het kijken van deze aflevering. De volgende aflevering gaan we deze route vol met as betreden. En misschien komen we daar wel een hele coole Pokémon tegen. Wie weet, adios amigos.